Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joet we mij een bijzondere gast onder de tafel. En bij deze gast, ja, je hebt eigenlijk maar in je woord. Meestal altijd door haar carrière hier. Theater. Ja. En daar had ze een prachtig mooie prijs van kregen de Frieske Anjer. En nog net zo lang alleen. Meer dan 30 jaar is ze actief al van De Meeuw. Een mooie theaterskwallen. Nou, hoe dat zit en het hele verhaal om die Frieske Anjer. En ik haar zelf bij tevreden, want ze is de gast. Joet, dankjewel voor die komst, Hilde. Ja, graag gedaan. Hoe is het? Ja, goed. Ja. Ja, je begint over die Friese Anjer. Dat is al heel even geleden inmiddels. Maar ja, dat is natuurlijk fantastisch om zoiets te krijgen. Het is een soort erkenning van de waarde van het werk wat je doet. En ja, er zijn natuurlijk heel veel mensen die vergelijkbare dingen doen. Maar niet iedereen krijgt er een Friese Anjer voor. En het was gewoon een hele grote verrassing. En ja, ik ben er heel trots op. Ja. Echte verrassing? Zegt het echt naar Roorkom? Wat zei je? Zegt het echt naar Roorkom? Nee. Dat is precies als met een lintje. Dat wordt heel goed geheim gehouden. En het was na afloop van een voorstelling die we speelden in de Harmonie in Leeuwarden. Ja, maar je bent een beetje inluist, hè? Als het ware. Je wordt een beetje... ja, maar ik had echt niks in de gaten. Ik had het nooit verwacht. Ik moet ook heel eerlijk zeggen dat ik altijd dacht dat die Friese Anjer, dat voor mensen, ja, vooral voor mensen was die op het gebied van het Fries en de echte uitgesproken Friese cultuur prestaties leverden. Zoals Bouke Oldenhof, Gittine Molenbuur, De Kast, weet je wel. Waarbij de Friese taal en cultuur een belangrijke rol speelt. Maar, en ik had altijd het idee, ja, wij werken wel in het Fries. En ik ben zelf ook... ik woon al meer dan 30 jaar in Friesland. En ik beheers de Friese taal ook. En die school van ons staat natuurlijk ook in Friesland. Maar wij zijn niet echt een Friese exponent, zeg maar. Dus ik was... Het is zo een beetje boetende orde. Ja, precies. Ja. Zo'n outlaw club. Cultureel dan. Culturele outlaw, ja. Dus ik was er heel erg verrast over. Ja. Een mooie erkenning. Dus. Ja, zeker. En niet verlengde net alleen van die, maar eigenlijk voor... Ja, laat ik dat voorop stellen, want ik ben hem ooit alleen begonnen. Of niet helemaal alleen, met Gooits en Eenling ben ik ooit die school begonnen. Dat is nu inmiddels 30 jaar geleden. En, maar Gooits is op een gegeven moment weggegaan, dus toen deed ik dat in mijn eentje. Maar in de loop der jaren is er gewoon een heel team van ontzettend talentvolle en goede mensen bijgekomen. Als regisseur, als docent, bij ons op kantoor, grafisch vormgevers, componisten. Dus er zijn een heleboel mensen die bijdragen aan al het moois wat wij maken, zeg maar. En dat is ook 100 keer leuker dan dingen in je eentje doen. Dus ja. Maar als je twaan begon, waar is dit organisatie nou? Hoe groot is het? Nou, we zijn eigenlijk helemaal niet zo heel erg groot. We hebben 60 leerlingen op school zitten, dus 60 jongeren. En ongeveer 30 kinderen. We geven ook lessen aan kinderen, zeg maar. Een soort voorjeugdtheaterschool, zeg maar. En er werken, moet ik even nadenken... Ik denk 4 mensen, zeg maar, nu bij Meeuw vast. En voor de rest werken veel met freelancers. Dus het is eigenlijk niet dat we heel erg groot zijn. Maar wat we doen, ja, dat doen we gewoon heel erg goed. En daar hoef je ook helemaal niet groot voor te zijn. Ik denk ook eigenlijk het feit dat wij vrij klein zijn... dat is in mijn ogen ook een enorm voordeel. Want je kan heel snel schakelen... Je kan heldere lijnen uitzetten. Het is geen logge organisatie. Nee, maar dat has vaak dat iets groeit. Het is onderkant hartstikke mooi. Want dan kun je het professionaliseren. Ja, maar dat het ook verwatert, zeg maar. Want een gruttere
organisatie heeft vaak zijn eigen dynamiek op een gegeven moment. Precies, hè? En dan ja. begint het zichzelf in stand te houden. Ja, Maar, ja. En dat is bij ons echt niet aan de hand. nee, Dus, is dat einddoel altijd heilig bleun bij hem in dat opzicht? ja, ik heb altijd gekozen voor kleinschaligheid in de organisatie. Met een zo groot mogelijke uitstraling, zeg maar. Dus we proberen wel buiten Friesland ook te spelen. We werken sinds kort ook internationaal. De organisatie is gewoon heel klein. En daarom kunnen we ons handschrift... Hè, we hebben een beetje een eigen handschrift ontwikkeld met onze voorstellingen. Dat kunnen we ook heel goed vormgeven, zeg maar. Ja. Wat rent het Zinburg uit die squal? Want het is natuurlijk begonnen als een theateropleiding. Klopt, ja. Je woont denk ik vooral acteurs, jonge Ja, acteurs. De klopt. deuren uitsturen. Ja. Maar van nou, succes. Ja. Maar dat is het Zinburg wordt breder worden. Hè? Je biedt er nog volle meer om eigenlijk. Wat bedoel je precies? Het is net alleen maar acteren, maar het is ook produceren volgens mij. Ja, kijk, we zijn ooit begonnen om het amateurtheater in Friesland een nieuwe impuls te geven. Want toen ik hier kwam in de jaren 90, toen was eigenlijk het amateurtheater, ik weet niet hoe het nu is, maar dat was heel groot. Vooral binnen de toneelverenigingen. Dat was een hele grote, sterke organisatie. Inclusief de Ieperlofspuln, had het Ja, de Ieperlofspuln, het Boen Frieske Toneelcelskippen. Daar deed ik heel veel voor. En ik gaf daar lessen en ik regisseerde. En ik reisde heel Friesland rond in mijn autootje om daar lessen te geven. Een vreselijk leuke tijd was dat. Weet je, dan kwam ik 's avonds om 7:30 ergens in Wiedmarsum in het buurthuis. En dan stonden de klompen buiten van de mensen die ik les ging geven. Maar wat mij toen opviel is dat iedereen ouder was dan 40. En ik was toen zelf eind 20. Dus ik had zoiets van, waarom kom ik hier geen leeftijdsgenoten tegen? En dat was eigenlijk de impuls om te zeggen, we moeten dat amateurtheater verjongen, want anders is dat gewoon over 30 jaar uitgestorven. Ja, dat gaat vanzelf. Hè? Ja, dat gaat vanzelf, ja. En toen zijn we binnen verenigingen hebben we geprobeerd om jongere theatergezelschappen op te richten. Dus die onder de hoede vielen van volwassen theatergezelschappen. Maar die hadden er eigenlijk niet zoveel zin in. Die zagen dat belang niet. En toen dat niet lukte, toen zei ik, oké, dan moeten we gewoon een eigen organisatie starten, waar jongeren lessen krijgen in theater. En dat is de jeugdtheaterschool geworden. Ja. Maar ben het puur acteurs die hem al leveren? Ja, vooral acteurs. Maar het theatervak is de laatste jaren gewoon heel erg verbreed. Dus was het 20 jaar geleden zo dat je als acteur vooral heel erg goed moest kunnen spelen. En tekstbehandeling heel belangrijk was. Ja, techniek en dat soort dingen. Daar is nu zo dat acteurs, die moeten ook kunnen zingen, die moeten kunnen schrijven, die moeten een soort zakelijke neus hebben. Die moeten zichzelf zien te verkopen, die moeten online van alles doen. Dus dat zijn eigenlijk een soort alleskunners geworden. Ja. En daarom hebben wij het lesaanbod bij ons op school ook heel erg verbreed. Die indruk kreeg ik al. Ja. Vandaar de vraag gegeven van het is net meer die ene acteur die tekst zo prachtig mooi is kennen. Nee. We hebben ook. Het wordt eigenlijk al Elitse bedrijf, ZZP-achtige types vast. Hè? Dat is, ja, dat is wel zo. Nou ja, maar zij is promo en die cv-bijwerkje en misschien nog eens een film op Instagram. Nou, ik neem maar wat. Ja. Maar ik weet hoe een productie werkt. Ja. En je reist als acteur van het ene gezelschap naar het andere. Dus je moet ook nog een soort sociale talent hebben om steeds maar weer je aan te passen aan het nieuwe gezelschap. Want acteurs zijn echt niet meer vast in dienst van gezelschappen. Gezelschappen hebben een soort kern vormen een soort kern en trekken per producties acteurs aan. Dus je bent echt een soort ZZP'er die van het ene gezelschap naar het andere reist. Maar sinds 2018 zijn wij jonge schrijvers gestart. En dat is eigenlijk een soort jeugdtheaterschool, maar dan voor schrijvers. Dus onze jongeren krijgen, dat doen we samen met Explore the North. En dat is eigenlijk een soort school waar je les krijgt in allerlei vormen van schrijven. Dus dat gaat over verhalen schrijven, poetry slam, poëzie, spoken word. En die jongeren die treden ook op met die gedichten. Dus dan organiseren we ofwel binnen Explore the North het festival, treden ze op, of we maken voorstellingen op basis van de teksten die jongeren schrijven. Dus dat is echt een belangrijke poot geworden.
We hebben sinds kort, of niet, dat is niet sinds kort, dat is eigenlijk best wel al langer, hebben we kinderen ook die we lesgeven. Dat is weer heel anders dan de jeugdtheaterschool, maar dat is een soort opstapje naar de jeugdtheaterschool. En we hebben sinds kort hebben we ook een internationale poot, dat noemde ik net al. We zijn onderdeel van een netwerk van jongerentheaterwerkplaatsen in Europa. En daarvoor organiseren we uitwisseling met jongerentheaterwerkplaatsen in Schotland, in Brussel, in Slovenië, in Duitsland. Dus we gaan ook internationaal sinds kort. We gaan alles van weten. Ja. We draaien nog muziek in deze aflevering van Noorderwien. En daar is een prachtig listje oorleveren. Van alles wat. Ja. En ik dacht, nou, we leven lekker up-tempo beginnen. Narcotic Liquido. Ja. Gewoon een leuke plaat? Of... Nou, nee, daar zit wel een verhaal aan vast. Bij ons op school hebben we ook altijd feesten. Dus 2 of 3 keer per jaar hebben wij, dat noemen we dansen en chansen. Het dak gaat eraf. Het dak gaat er dan echt af. Ja, het dak gaat er dan echt af. Pubers neem ik Met al, 60 pubers dan wordt er echt ontzettend hard gedanst. En het laatste lied is altijd Liquido. Oké. Dus dat is altijd, op het moment dat het laatste nummer ingezet moet worden, draaien we dat nummer. De laatste ronde. En dan wordt er ook, dus dat is ook al jaren zo. Dus die jongeren die komen en die gaan. Maar dat Liquido, dat blijft het laatste nummer op elke dansavond. Ja. Fantastisch. Ja. Ja, ook geweldig. Dan laten we dan naar de volgende plaat gaan. Die had even een hele orentoon. Karel Kraaienhof. Ja. En Juan Pablo Dobal. Kraaienhof natuurlijk vrolijk van hem. Worden mij het huwelijk. Ja. Dat wil ik wezen. Ja. Maakt het prachtige mooie muziek met de bandoneon. Ja. En dit had weer een verhaal. Ja, dit heeft een verhaal. Ik dans samen met mijn man. Wij dansen Argentijnse tango. Dus daar zijn we, ik weet niet, een jaar of 10 geleden mee begonnen. En we hebben jarenlang tangolessen gehad in Leeuwarden en in Groningen. En er zijn regelmatig festivals waar we naartoe gaan. Of tangoavonden in heel Nederland. Dan pakken we de auto, rijden we daar naartoe. En dan gaan we lekker een avondje of een middagje tango dansen. En dat is dus niet de Spaanse tango, maar het is een manier van dansen. Het is eigenlijk een improvisatie met vaste ingrediënten, zeg maar. Maar als je danst, dan improviseer je op het moment. En dat is gewoon ontzettend leuk om te doen. Want je danst natuurlijk met je eigen partner, maar je danst ook met andere partners, zeg maar. Dus het is echt de taal van het lichaam. Je moet echt naar elkaar luisteren om te begrijpen hoe je danst, zeg maar. Of om te voelen hoe je danst. Dus een tango-nummer kon niet ontbreken in mijn lijstje, vond ik. Onmiskenbaar Karel Kraaienhof. Wat een geweldige muzikant. En we draaien Estas Lejos de Mi. Hoe goed bist u, Hilde Mulder, in... Recuerdas. Ja, goed zo. Ja, hartstikke me hopen. Zij is hier te gast. Ze is een echte theaterliefhebster. Kriegen de Frieske Anjer. En nog altijd still going strong. En wat een leuk verhaal. Dat zie je niet verliezen met die man eigenlijk een nieuwe hobby begonnen. Ja, ja. Ja. Dus je kan van alles doen. Je kan in de tuin beginnen, maar je kan ook dit doen. Hè? Ja, en zoals andere mensen een muziekinstrument leren spelen of bij een koor gaan. Of, Moet je hem zeggen ook gewoon? Leuk, gaan we doen? Ja, mijn man die danste al langer tango. En op een gegeven moment ben ik dat met hem gaan doen. Ja. Ja. Is het ooit in het verleden dat we traditioneel echt wel dansles hadden? Dat jij daar vroeger hebt? Ja, stijldansen. Ja. Stijldansen. Ja. Toen ik een jaar of denk 15, 16 dat was. was wat dingen? Ja. Maar daar heb je niet zoveel aan als je tango danst. Want stijldansen, dat ligt echt helemaal vast. Terwijl tango, dat is improvisatie. Dus
Misschien heb je er iets aan in je houding of zo. Maar tango is echt heel wat anders dan stijldansen. Ja. Dit is zelfdwaan, hè? Dus die omklaaien, verklaaien, oefeningen, die dingdwaan, zeg maar. Toch als er vrij jong al verkeers om in de organiserende kant zitten te gaan. Hè? Dat is bij theater, als de regie dienen. Ja, klopt. Bos theaterproductie zeg ik nog een voorstelling. En vervolgens als die squallen oprichten. Ja. Nooit onder de acteurskant steen. Nee, ik kan niet echt goed spelen. Wat probeer. Ja, als puber zat ik wel bij een toneelclub. Maar het was niet echt mijn ding. Ik vond het leuker om te organiseren. Ja, tenminste dat blijkt een beetje uit in cv, zeg maar. Ja. Ik vond het leuker om te organiseren, omdat je dan... dat is breder. Dat heeft meer... Kijk, wat ik nu nog steeds doe eigenlijk is een plan verzinnen. En dan daar mensen bij zoeken. Zorgen dat het financieel uit kan. Een publiciteit voeren. Zorgen dat dat plan wordt uitgevoerd. Dat er publiek bij komt. En dat dat gewoon een leuk en tof event wordt, zeg maar. Ja, dat vind ik heel erg leuk. Dus het gaat vooral om, wat mij betreft, ook om de breedte aan het talent wat je nodig hebt om zo'n productie neer te zetten, zeg maar. En ik vind acteren, daar kon ik minder uithalen, zeg maar. Daar kon ik minder uithalen. Omdat het die voorkeur hier of kwam erachter dat het... Er zijn mensen die dat gewoon veel beter konden dan ik. Nou ja, maar dat is nou een beleid. Maar ik kan me voorstellen als je jong bent, dat wat dromen haast. En misschien van in de bioscoop, in de film. Ja, daar is het wel begonnen. Dat ik dacht van nou, ik wil actrice worden. Dat is ook wat je het meest tegenkomt natuurlijk als jongere. En dat is bijvoorbeeld bij ons op school ook nog steeds. Dat mensen komen binnen met de droom om acteur te worden. En naarmate ze vaker bij ons les krijgen en meer in het theatervak duiken, komen ze erachter dat schrijven bijvoorbeeld ook heel tof is. Of dat ze produceren gewoon, net als wat ik heel interessant. Ontdek je talent. Ja, dus het is echt een school waar je kunt ontdekken waar je talent zit, inderdaad. Ja. En daar kwam ik ook achter. En als toneeladviseur, dat was natuurlijk dat was een baan waar Tom van der Groot, Jaap de Knecht, weet je, dat waren allemaal mijn voorgangers. Dat is ook echt een organiserende baan. Dus je moet veel organiseren. Je moet beleid uitstippelen en je moet zorgen dat dat beleid dan tot iets leidt, zeg maar. En dat vond ik heel erg leuk. Al vrij gauw dus? Al vrij snel, want heel vaak jij dat, ik ga eerst zien je hier aanmoddert met dit en aanmoddert met dat en eerst kom je, maar dat wie bij even vrij duidelijk dus. Ja, dat was heel duidelijk. Dit vind ik leuk. Ja, en dan heb je ook met heel veel verschillende soorten mensen te maken. Dus dat is nu ook nog. Ik heb met de provincie te maken, ik heb met acteurs te maken, ik heb met besturen te maken, ik heb met theaters te maken. Maar heel erg projectmatig. Dus. Ja. Wat is de heilige graal van zoiets? Dat die eigen enthousiasme of drama of heel slim goede mensen bij zo'n project vreeg je? Want er zit een bepaald patroon vaak in. Hè? Dat is mijn idee. En hoe krijg je dat uiteindelijk uitgevoerd? Ja, dat is een goede vraag. Waar lijkt de crux? Ja, de crux zit hem toch in de gedrevenheid, denk ik. Toch wel, hè? Ja. Mensen mee krijgen. Ja, mensen mee op sleeptouw nemen in iets. Want ik weet, zeker met culturele projecten, dat krijgt met ambtenaren te maken, maar ook met creatievelingen. Maar daar zit ik vaak wel een industrie achter. Licht, audio, die staan weer oors in de wedstrijd. Krijg die maar op in je project, maar de nozen er niet. Ja, het gaat er echt om dat je mensen die nodig zijn in zo'n project. En dat gaat van ambtenaren tot technici, tot vormgevers, tot componisten, tot regisseurs. Om die allemaal mee te krijgen in een idee wat je hebt. We hebben nu bijvoorbeeld een productie. Zal ik daar wat over vertellen waar we nu mee bezig zijn? Ik wil alles weten. Ja, oké. Onze nieuwste voorstelling is, die heet De Kapsalon. Dat is een voorstelling die is geschreven door 3 jonge schrijvers. Die speelt zich af in 3 kapsalons in de binnenstad van Leeuwarden. Het idee is dat het publiek van kapsalon naar kapsalon loopt. Terwijl de kapsalon gewoon in bedrijf is, kom je dus in een kapsalon terecht. En daar speelt zich een scène af tussen een klant en een kapper.
En die hebben een scène, zeg maar, in die kapsalon. Dat is wel leuk. Ja, dat is dus heel erg leuk. Maar dan heb Er je dus... gebeuren vanzelf heel rare dingen. of niet? Ja, dat is heel spannend. Ja. En om even terug te komen op je vorige vraag. Ja, dan heb je dus niet alleen acteurs die daarin betrokken zijn. Maar daar zijn ook 3 kapsalons in betrokken. Dus, ja, bijvoorbeeld. Dus we hebben geloof ik wel 10 kapsalons in Leeuwarden benaderd. Met de vraag van, willen jullie dat doen? En er zijn uiteindelijk 3 kapsalons uitgerold die dat wel wilden, in hun zaak wilden hebben. Maar dan moet je dus kijken hoe je zo'n kapper meekrijgt in zo'n plan. Ja. Zeg maar, want daar zit ze natuurlijk in principe niet op te wachten. Het is alleen maar gedoe. Maar we hebben nu 3 hele enthousiaste kappers die hun zaak beschikbaar stellen voor die voorstelling. En dat is gewoon heel tof. Maar er zitten dus ook 3 jonge schrijvers zijn daarin betrokken die scènes hebben geschreven. En de kunst nu is om daar publiek voor te krijgen. Nou, dat loopt als een tierenlier. Dus het is ook nog eens een soort format wat mensen gewoon heel aantrekkelijk vinden. Ja. Maar het begint dus met... Het begint met een plan. Ja. En het verhaal, in dit geval vrij cruciaal, dat soort kapsalons. Ja. Stapt hij zelf binnen met samen kennismaken? Ja, dan ga ik zelf mee. En dan, Hallo, ik ben Hilde en ik heb een wild plan. Doen jullie mee? Nee, wild daar moet je niet mee aankomen bij een kapper. Dat bedoel ik al. Nee, dan moet je zeggen, ik weet niet precies hoe dat gaat. Maar dat is een beetje op zijn Brabants een beetje lullen. Ja. En, voorzichtig beginnen, ja? Voorzichtig beginnen. Ja. En vooral aftunen op wat zo'n kapper... ook wat zo'n kapper aangeeft, zeg maar. Dus als je in een allochtone kapsalon komt, dan werkt dat anders dan wanneer je bij een dameskapsalon binnenstapt. Ja. Dat is een beetje de kunst. Ja, en de ruimte moet geschikt worden, maar het publiek bij. Ja. En dan krijgt misschien wat lucht en misschien van alles praktische zaken. Ja, dat is in deze voorstelling niet zo aan de hand. Oké. Want het is gewoon een hyperrealistische voorstelling. Dus hoeft net met grudde vraagwijn en techniek. Nee. We spelen gewoon alsof het onderdeel is van die kapsalon, zeg maar. Ja. Even, wanneer begint het? Wanneer binnen voorstellings? Dat begint op 5 maart en dat loopt tot begin april. Elke donderdagavond. Ja. Komen we straks nog in naar Bron. Ja, want er zult vast een site en informatie ergens te vinden wezen. Dat is een spannend idee. Komt hij zelf op? Of wordt er een brainstorm sessie? Al die plannen verzin ik zelf. En zit dan zelf toevallig bij de kapper? Denk je, je mat ik wat mij? Nee, ik kan... Mensen vragen wel eens, hoe kom je op die ideeën? Ja, dat weet ik niet. Nee, maar dat is altijd zo. Hè? Ineens is het. Ineens is het er, of het groeit, of... je hebt zo'n idee, je denkt het kan niet, maar toch maar eens uitproberen of het wel kan. Dus ik kan niet goed uitleggen hoe dat ontstaat, zeg maar. Nee. Nou, misschien wel bij de plaat die we nou draaien gaan. Want het is in ieder geval een prachtig nummer, inspirerend nummer. Gisteren ik ben lekker bij Nijtinker, Laura Fiji. Ja. En La Mer. Ja, klassieker. Mooi vertolkt ook trouwens, toch? Ja. Dit is niet smaak, helemaal? Nou, ik vind het gewoon een heel lekker nummer. En ik hou ontzettend van de zee. Ik ben niet de enige die van zee houdt. Ik ken niemand die niet blij wordt van de zee. En ik... nooit het zegt. Ja. Ik ben geen zeehaters eigenlijk. Nee, er is niemand die zegt, ik hou niet van de zee. Die een ontzettende hekel om bergen hebben bijvoorbeeld. Ja. Of net in het vlakke land kennen. Ja, maar de zee, dat is iets waar iedereen blij van wordt. En als je aan zee aan het wandelen bent of op het strand bent... iedereen is ook blij. Dus iedereen wordt blij van de zee. En dat vind ik een heel mooi gegeven. Dat intrigeert me ook waarom dat is. Ik kan me alles bij voorstellen. Want ik ben zelf ook dol op de zee. En mijn schoonfamilie woont in Den Haag. Dus wij gaan ook heel vaak naar Den Haag. En dan even in Scheveningen lekker uitwaaien aan de zee. En ik vind dat in dit nummer heel mooi beschreven wordt wat die zee allemaal is. Avec les anges si purs, la mer, bergère d'azur infinie. Voyez, près des étangs, ces grands rosseaux mouillés. Laura Fiji, fantastische zangeres, maar een fantastisch nummer. Charles Trenet natuurlijk, Screur dit, La Mer, maar dit is een beetje uptempo
versie. En we draaien het mij een heel groot plezier, omdat ik Hilde Mulderjoert te gast heb. Ze is Frieske Anjer en ze is al heel lang bij theater dwaande. Kwam van origine ooit uit Brabant richting het Hege Noorden. Ja. Wat dreun die? De leefde? Of Nee, die net- toch een economisch motief wat hij naar Friesland bracht? Ja, het was toen ik afstudeerde in Utrecht aan de theaterschool. Toen verkeerde Nederland in een diepe economische crisis. En het was gewoon ontzettend moeilijk om werk te vinden als theatermaker. En toen heb ik gesolliciteerd op de baan van toneeladviseur in de provincie Friesland. En tot mijn grote verbazing werd ik aangenomen als Brabantse voor het Friese amateurtheater. Ja. En Schrok Zo- hast er wat van oeps, wat ik nou hier of net? ja, nou, ik dacht toen ik die baan kreeg, dacht ik, nou, ik ga het een jaar of 2 jaar doen. Dus een goede step-up. Precies, goed voor En de dan ga cv. ik goed voor de cv. En dan zie ik daarna wel weer verder. Maar ja, ik vond dat zo leuk. Ik vond dat werk zo leuk dat ik heb dat uiteindelijk, geloof ik, een kleine 10 jaar gedaan. En toen ben ik die school begonnen. En toen ben ik doorgegaan op de jeugdtheaterschool. Maar ja, het is eigenlijk vooral voor het werk dat ik hier gebleven ben. Maar dat zegt ook iets over de Friezen. Ik heb natuurlijk te maken met Friesland en de Friezen en de Friese gemeenschap. Ik kan me En- voorstellen dat toen onaam is. Dus die willen zo afvregen. Waar kom ik in godsnaam te lang? Ja, waar kom ik terecht? Waar ben ik terecht gekomen? En ik had in het begin ook heel veel heimwee. Want ja, we hadden het net over Leeuwarden. Maar Leeuwarden was toen echt nog niet wat het nu is. Dus ik vond het hier ook wel een lege, saaie boel, zeg maar. Maar dat werk was allesbehalve leeg en saai. Ja, maar Dus, je had het heel lang een redelijk koude Ja, provincie stad en redelijk wreed. Een protte inbraak. ja, maar dat was vooral in Leeuwarden, zeg maar. Ja. Maar het theater is hier natuurlijk altijd behoorlijk belangrijk geweest. In elk dorp had je wel een amateurtoneelvereniging. Heb je nog steeds wel, volgens mij. Dus het theater heeft hier ook wel een hoge status, zeg maar. En dat is vrij uniek in Nederland. Dat er zo op zo'n grote schaal theater gemaakt wordt. En dan heb je het over de amateurtoneelvereniging, de dorpen, de Ieper Lofspuln. Alle ad hoc initiatieven. Je hebt natuurlijk theater als een belangrijke factor hier in de provincie. En dat maakt het natuurlijk als theatermaker heel leuk om hier te werken. Ja, maar koers wordt mij de mentaliteit. Jazeker. Ik hou wel van die mentaliteit van niet lullen, maar poetsen. Dus een afspraak is afspraak. En ja, daar kon ik wel wat mee. Accepteren de mensen die je voor? Het is toch een Brabantse? Ja. Hier van 4 voor, hè? Moeilijk. Nee. Nou, ja, dat zou je aan de mensen zelf moeten vragen. Maar Wat wil je een indruk? Tenminste, voor mij best wel iemand die het altijd wel een beetje analyseert. Zien, wat voor mensen ben dit? Best wel een analytisch. nou, ik was toen natuurlijk heel jong. Ik was toen 26. Dus ik was wel de jongste bediende, zeg maar, hier in het amateurtheater. Dus ik had wel het gevoel dat ik mezelf waar moest maken, zeg maar. Maar dat zoest ik in Amsterdam had. Ja, dat had ik overal gehad. Dus, Wie de taal nog een barrière? nee, want ik heb al heel snel Fries geleerd. Omdat het amateurtheater is natuurlijk Fries. Ja. Dat is Voor 90% is ja. dat Fries. Ja. Dus, en ik vind talen heel erg leuk. Dus, en ik vond het ook gewoon nodig voor dat werk om Fries te kunnen. Dus ja, ik praat het nu niet. Maar ik kan het wel. Korte gesprekken of in vergaderingen of zo. Dan praat ik wel Fries. Ik kan wel even overgaan in het Fries als je wil. Maar nee, en ik heb natuurlijk heel veel Fries gelezen. Want al die toneelstukken die zijn ook in het Fries. Die moest ik allemaal lezen. Nee, maar dat is ik zei ik heb wat heimwee. Ja. Maar dat heb ik nog wel een beetje, hoor. Toch wel, hè? Ja. Soms gaan mijn man en ik ook expres gewoon even een paar dagen naar de Randstad... om even weer de dynamiek te voelen. Te ontvriezen. Te ontvriezen, ja, jij zegt het.
Nou, ik vind dat wel heel gezond. Ik van Friese zelf trouwens. Het is heel goed om eens even los te komen van... Of zit je er wel heel diep altijd weer in? Ja, je moet ook af en toe even weer buiten over de afsluitdijk heen ik neem zelf een diepvries, maar dat ken een diepvries ik wel eens haaien. Ja. Even afstand. Even de dynamiek van een andere wereld. Ja, door je wel heel erg in je eigen bubbel te leven. Ik denk dat voor iedereen wel eens gezond is. Ja, zeker. Goh, ik was een therapeut nou, maar... maar die taal, dat is meer een uitdaging, Wes. En een beetje keurig ingebleund dus. Ja, en ik ben ook echt van die taal gaan houden. Dus omdat ik in het theater heel veel met die taal te maken had... maakte ik ook kennis met wat het Fries voor Friezen betekent. Dat het echt een taal is van je hart, zeg maar. Dat het echt, je memmetaal... dat is toch de taal waar je altijd weer op terugvalt... als het belangrijk wordt in het leven. Ja. En... waar buitenstaanders heel vaak denken dat Fries een dialect is. Nee, het is echt een taal waar mensen mee groot worden gebracht. Maar als je de eigen dynamiek hebt. Ja, met zijn eigen dynamiek en zijn eigen vocabulaire. En eigen verschil, per dorp had je een soort Fries. Tussen scrapjes dan. Maar het is heel divers. Het is heel divers. En ik vind het ook, qua poëzie vind ik het echt een prachtige taal. Zangerig. Ja. Toch, want toen bent in het theatervak. Ja. Ik vind wel dat het Nederlands zich meer leert van meerdere lagen inhoudelijk. Heb ik soms. In een opmerking kan soms drie dingen betekenen in het Nederlands. Ik heb bij het gevoel, maar ik zit je mij een kenner. Ja. Bij het Fries heb ik soms het idee, het is zangerig, dus die poëzie is prachtig. Maar kan je er wel lagen in ontbrengen? Ik heb het gevoel dat het Nederlands voor mij geschikt daarvoor is. Ja, maar het Fries gaat wel dieper, vind ik. Het is gewoon een hele krachtige, poëtische taal. Ja, het is heel uitsprutsen. Ja, maar net als de Friezen zijn ook heel uitgesproken. En die taal is ook heel uitgesproken. Dus je hebt weinig woorden die dubbelzinnig zijn... of die meerdere betekenissen hebben. Want het Nederlands had dat wel meer, heb ik het idee. Ja, precies. Daar heb je meer... en dat heb je bijvoorbeeld in het Vlaams heb je dat nog meer. Maar Fries heeft wel zijn hele eigen poëzie, vind ik. Maar sommige theaterstukken leren zich juist voor verschillende lagen, heb ik het idee. Hè? Maar dan nog een hele grote U-bocht nemen in die Friese taal... om bijvoorbeeld een theaterstuk meerdere lagen om te brengen, dan valt dat wat daar. Nou, wij gebruiken soms het Fries. We gaan nu bijvoorbeeld 3 zussen doen van Tjechov. En daar is één rol die voelt zich niet helemaal thuis in het gezelschap, zeg maar. Die voelt zich buitenstaander. En dan kiezen we ervoor om die Fries te laten praten. Dus wij gebruiken dat Fries ook wel functioneel. Of ik heb in het verleden ook wel voorstellingen gemaakt... waarin personages, als het speelden, zeg maar... die zaten in die voorstelling... en die zeiden dan tegen het publiek... wat ze er echt van vonden. En dat deden ze dan ook in het Fries. En op die manier gebruiken we dat Fries dan in voorstellingen. Maar dat is vooral functioneel. Maar ik heb in het verleden bijvoorbeeld... ook voorstellingen van García Lorca gemaakt, zeg maar. Dat is een Spaanse dichter, schrijver... waar die stukken spelen allemaal op het platteland. En dan vertaal je dus van het Spaans naar het Fries... Ja, en dat is echt prachtig. Dat is ook, die spelen zich af op het platteland. En qua platteland is de Friese taal gewoon heel erg rijk. En dan is de taal veel rijker dan het Nederlands. Okay. Ja. En ik ben gefascineerd door die Friese taal. En dat zit ook in dat nummer van Douwe Heringa. Het Flakkelon, daarom heb ik dat ook gekozen, omdat... ik vind dat een prachtig voorbeeld hoe je vanuit het Vlaams het Fries kan vertalen, 1 op 1, met dezelfde hartstocht, met dezelfde passie. En ik vind dat het Fries daar prachtig tot zijn recht komt in die cd die hij heeft gemaakt, of Brel in het Fries. Brel in het Fries. Dat 1 op 1 werkt dat als een tierenlier. Ja. En dit altijd triest en griezig binnen. Mooi einlezen diezen, hoor het romme wiet. Mooi wind uit het westen, altijd in de strijd. Dat is mijn loon, mijn vlakke loon. Mooi kathedralen, als jene gehichten. En wat het worden
met duvelsgezichten, die het wetter in de lege wolken zwaait, die elke dag dezelfde reis weer maait. Mais kwast in een wiet van Rijn, hostelijk rood. Maar gisteren had het loon, mijn loon maar amper moed. Dat is mijn loon, mijn vlak. Mooi om weer eens even te draaien. Collega Douwe Heringa. Ja, wat weer een succes trouwens. En ja, persoonlijk vind ik het jammer dat hij het net meer doet. Het jongen van in dit geval een prachtige klassieker van Brel. Het Vlakke Loon natuurlijk, Le Plat Pays. Ja, Hilde, ja, heerlijk dit. Ja, fantastisch. prachtig, toch? Ja. Ja. Leuk dat er weer eens een mee omkomt. Ja, ik vind het gewoon heel mooi hoe hij geen poging doet om Brel na te doen. Maar dat heel licht zingt. En dan die taal, die Friese taal als een soort bas in zo'n nummer. En het is het gaat ook over het Vlaamse platteland, zeg maar. Het vlakke land in Vlaanderen. Aan de kust, in West-Vlaanderen. En dat is eigenlijk 1 op 1 te vertalen hier in Friesland. Het is natuurlijk ook een vlak land, van heb ik jou daar. Ja. Wat is theater voor jou? Wat is voor jou wat spreekt hij er echt in? Gewoon een prachtige vaststelling die hij mij sleurt in die verbeelding? Ja. Of wat drukt hij al meer dan 30 jaar? Ja, kijk, het mooiste aan theater is dat je daar verhalen over het leven kan vertellen. Dus theater is voor mij vooral verhalen vertellen over mensen in een fictieve situatie die wel gaat over het is een voortdurende zoektocht over hoe het leven in elkaar zit om grip te krijgen op het leven, wat toch wel een magisch fenomeen is, vind ik. Maar ook een manier om buiten de werkelijkheid van alle dag te treden. Dat drijft me zeker ook, ja. Maar dat zit ook in de film, bij wijze van spreken, of in een boek? Ja, maar theater is live. Dat bedoel ik. Ja. Zitten in de zaal. Ja, en dan met z'n allen meegenomen worden door een verhaal. Dat ze bij wijze van spreken onrijtje kist. Ja, in het hier en het nu. En het is denk ik de gemeenschappelijke ervaring van wat er op het toneel gebeurt en wat er in de zaal gebeurt. En die communicatie onderling, ja, dat vind ik magisch. Dat is magisch. Het is nog vrij blanco beginnen met een vaststelling? Of is dan al te letten van de Lichtensteinen net goed? Als een dat voorstelling, is niet goed georganiseerd. De decor hier dit wel wat oorskint. Ja, kijk, als een voorstelling wat minder is, dan ga ik toch wel eens naar boven zitten kijken van wat heeft de lichttechnicus allemaal bedacht. Ja, zeker. Ja, er zijn gewoon. Nee, maar beroepsdeformatie leidt. Ja, soms op de loer, wel. Soms wel, maar nee, in de regel kan ik me ook wel overgeven aan hetgeen wat in de zaal of buiten op het toneel gebeurt. Zeker, ja. Wat is het in dat opzicht nog steeds leuk om met de jeugd te werken? Ik kan me niet aan de kant voorstellen dat heel veel energie jouwt. Er komt elke jaar weer een nieuwe generatie binnen. Ja, klopt. En de pubers en de hormonen en de wensen, de dromen en alles. Dat lijkt mij heel inspirerend. Ja. Maar ik voorstel dat zij ik word wel eens weer een stap verder doen of zo. Hast je ooit op dat punt staan? Nou ook wel weer eens met volwassenen werken? Nee, ik vind uitgerekend het werk met jongeren vind ik heel erg inspirerend en tof. En dat blijft ook leuk. Dat is echt wel mijn inspiratiebron, zeg maar. De energie die jongeren hebben, de zoektocht waar mensen tussen de 14 en 18 ook mee bezig zijn. Van wie ben ik en wat kan ik en wat wil ik en hoe kijk ik tegen de wereld aan. En daar maken we onze voorstellingen ook over. En daar krijg ik nooit genoeg van. Dat zijn ook, elk jaar komen er weer 15 nieuwe mensen of 20 nieuwe mensen bij ons binnen. En dat stuit het alle kanten op. En dat stuit het alle kanten op. En dan langzamerhand worden ze ouder en dan gaan ze bij ons weer weg, zeg maar. Maar die energie van die jongeren, daar krijg ik echt nooit genoeg van. Nee, daar ben ik heel nieuwsgierig naar. Want dat kan ik een keer ophoren. Dat is ik ga nog wel behoefte aan een nieuwe fase, een nieuwe manier. Nou, het leuke is natuurlijk dat een groot aantal van die jongeren die ooit bij ons op school gezeten hebben, dat die nu weer in Friesland als professional aan het werk zijn. Komen ze uiteindelijk dus weer om? Ja, ze komen uiteindelijk weer terug. Niet allemaal, maar bijvoorbeeld Triater,
Daar werkt nu Tatjana Pratley als artistiek leidster. Die komt bij ons vandaan. Ali Zijlstra, Laurens van den Akker, Nienke Heeg. Die komen allemaal bij ons vandaan. Dus er is een hele nieuwe generatie theatermakers die bij ons begonnen zijn, die nu in Friesland aan het werk zijn. En die vraag ik dan weer op mijn beurt om bij ons weer les te komen geven. Dus dat is een soort circulair systeem aan het ontstaan. En dat maakt Friesland een heel stuk leuker, vind ik. Ja, die verjonging. Dus het uiteindelijke doel waarom ik die jeugdtheaterschool ooit begonnen ben, dat betaalt zich nu uit. Dus jarenlang hebben mensen mij gevraagd, ja, wat is dan het doel van die school? En wat is het de functie ervan? En wat is de waarde van die school? Nou ja, die waarde is natuurlijk heel veel meer dan het concrete dat er nu een nieuwe generatie jonge theatermakers in Friesland werkt. Maar het is wel een heel concreet aanwijsbaar iets. Ja. Nou ja, en letterlijk het levenswater van die enorme theatercultuur. Ja. Dat alleen maar op Pekerhoek haast. Ja. In al die dorpen, de dorpshuizen. Een beetje weer wel in multifunctionele centra, maar daar zit nog een prototheater in, de Ieper Lofspul. Werd me wel hoe verbaasd dat in een ingewikkelde tijd is nou, waar iedereen de wereld door gaat, dat nog steeds besteedt. Ja, maar mensen zoeken toch, dat vind ik super interessant aan die openluchtspellen. Dat zijn eigenlijk een soort meeskips initiatieven, waarbij mensen uit een bepaalde regio of een bepaald dorp de handen ineens slaan en zeggen, wij gaan iets spectaculairs maken, wij gaan iets bijzonders doen. En dan doet zo'n heel dorp mee in allerlei functies. Dus dan wordt gespeeld door een groep, maar de PR wordt weer door anderen gedaan. Ja. De broodjes worden gesmeerd door weer anderen. De parkeerwacht. De parkeerwacht. Ja, nou ja, ik neem maar wat. Er moet koffie komen. Er moeten broodjes gesmeerd worden. Ja. Dat hele verhaal. Ja, je voelt dan aan alles dat zo'n hele gemeenschap daaraan meegedaan heeft. Maar zonder dat er jong nijbloed in komt, is dat... Ja, dan bleedt het letterlijk neer. Dus. Ja, nou figuurlijk bloedt het dan. Figuurlijk, ja. Nee, maar ja, dat is wel heel theatraal. Dat het letterlijk, hou maar op. Daar is wel een mooie vaststelling op schrijven. Ja, zeker. De beste Perry verliezen mij naar je uitdaging, hè? Dus zij slim, dansje met die man. Ja. Even nou werk, just nog naar je uitdaging of denkst, de beste waren mij die internationale gearwerking? Ja, daar zijn we net mee gestart. Dat zesde stel jonge acteurs uit Friesland in een bus en die brengt naar Schotland om daar mij de jeugd te spelen. We hebben nu de eerste uitwisseling net afgelopen weekend met Antwerpen gehad. Dat is heel grappig, want daar zit weer iemand die ooit bij ons op school zat. Die is in een soort jeugdtheaterschoolwerk of jeugdtheaterwerkplaats, jongerentheaterwerkplaats in Antwerpen begonnen. Die zit daar in de oude haven in allemaal loodsen. En dat is Jelly Schippers en die woont al 17 jaar in Antwerpen. En die is een jaar of 6 geleden eigenlijk een jeugdtheaterschool gestart op dezelfde leest als hier in Friesland. En ze heeft ooit bij ons op school gezeten. En we zijn letterlijk met een busje van Paulusma naar Antwerpen gereden. En zij had allemaal internationale docenten geregeld. En onze jongeren kregen dan samen met die jongeren uit Antwerpen allerlei workshops in het weekend. Ja, dat is fantastisch leuk. En daarnaast zitten we in een soort... zijn we toegelaten tot een netwerk in Europa van jongerentheaterwerkplaatsen vergelijkbaar met die van ons. En de bedoeling is dat we daar de komende jaren allerlei uitwisselingsprojecten voor op gaan zetten. Ja, en dat is natuurlijk fantastisch dat je gewoon naar Schotland gaat en komende zomer gaan we naar Slovenië. Volgend jaar gaan we naar Schotland. We zijn bezig nog met Duitsland. Dus Paulusma krijgt het druk met ons. En toen had het direct lekker druk mee. Ik had direct druk mee, en voorlopig wel even vol energie dus. Ja. Geen carrièrewisselingen meer. Nee, denk het niet. Het is wel goed zo. Ja, nou, het is niet goed zo, maar ik kan nog wel eventjes vooruit. Ja, maar de liks me net typ die zei nooit voor kleer. Nee, dat gaat door. Dat gaat door. Goed zo. Frieske Anjer, de theaterskwallen. Ze is nog vol vuur, dus straalt ik helemaal. Als het eruit vind ik leuk. Dat inspireert enorm. We doen nog eens een deel 2, hoe het komt met de band en de opleiding en de internationale gever. Dus bij deze best wel weer uitnodigen. We draaien nog hier noem ik haast dit. Ja, we nemen het in de klassieke wereld een stuk, maar ik weet net hoe het verder omschreven is van
Dmitri Horostovsky. Horostovsky. Stuk van Vivaldi. Ja, ik heb het ooit gebruikt toen ik Hamlet regisseerde. De grap is dat het gaat over het gaat eigenlijk over de oorlog. Het gaat eigenlijk over iemand die ten oorlog strekt. Maar ik heb het in een soort liefdes tussen Ophelia en Hamlet gebruikt. Een soort clash tussen Ophelia en Hamlet heb ik het ooit gebruikt. En ja, het is nog... die Dmitri Horostovsky. Dat is een prachtige zanger met een fantastische stem. En het is een van mijn favoriete operanummers. Ja. Dank u wel. Ja, graag gedaan. Cimento